Is dat leuk? Laat ook eens kijken. Ik ga ook een poemba. Krijg ik geen poemba? Lopen? Ja, zeker. Lopen, kom aan kijken dan. Ga maar avondbal halen, kom in. Ga maar dansen. Hoi, zonnetje. Team vindt het ook leuk. Ja, we gaan Boomba kijken. Jongens en meisjes, mama's en papa's, welkom bij de Boomba Magical Show. Vandaag gaat Boomba toveren. Roepen we Boomba en zijn vrienden erbij? Ik tel tot 3 en dan roepen we heel luid Boomba. 1, 2, 3. Het circus komt eraan. Waar is die kleine clown? Wat is zijn naam? Dag Boomba. En kijk, wie is er daar? Hij is ook helemaal klaar. Wat is zijn naam? Dag Boombaloo. Boombaloo, kiri kiri, boombaloo. Oh, mami. Ay, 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 ay. Y hoppa. Mami.
Noni, Noni, Bombastic Magico. De toverstok ligt veel te hoog. Magico Toki. Gaan jullie iets uit de hoed toveren? Yappa. En wat gaan jullie uit de hoed toveren? Magico Kiwi. Magico Toki Toki. Boomba en Boombaloo gaan Kiwi de vogel tevoorschijn toveren. Magico, Magico. Uno, due, tre. Oké, Kiwi Kiwi. Toppie, toetie. Oké. Doen jullie allemaal mee met Boomba? Gaan we. Nu stil blijven staan. Jij ook, Boomba. Niet meer bewegen. Wat kunnen jullie goed stilstaan? En we doen het nog 1 keer. Luister maar naar Boomba en Boombaloo. Boombaloo, Kiwi Kiwi. De Boombaloo, Kiwi Kiwi. Jongens en meisjes, mama's en papa's, bedankt om te komen kijken. Nog heel veel plezier en tot een volgende keer. Ik moest in de dak steken. Die achterweg kijk ik film.
Het is geen paard, hè, Jos? Ik heb weer een